We zijn vanavond hier omdat we een concert hebben bijgewoond, georganiseerd door het Kamerorkest Prima La Musica in samenwerking met de Nationale Loterij. En het project heet Prima La Musica op zoek naar jong talent. En ik moet zeggen dat dit jaar het niveau zeer, zeer hoog lag. Dus vanavond zijn we hier samengekomen omdat het een eerste event is na de COVID-crisis, waarbij we toch nog eens de crisis wilden doen met onze stichting. Een eerste fundraising opnieuw, vooral in het kader van informatie verschaffen naar onze borstkankerpatiënten en de kwaliteit van leven voor deze dames. Ik ken natuurlijk BHBC al zeer lang. Het zijn natuurlijk mijn vrienden geworden. We hebben al heel wat projecten samen gedaan. Benefietavonden, charityprojecten met orkesten. Deze keer hebben ze zich ingekocht in een bestaande productie. Maar ik sta ten alle tijde ter beschikking om geld in het laadje te brengen. Om de idealen van BHBC en waar ze voor staan te realiseren. Ja, zeker. We gaan opnieuw met Dirk Bossé in de toekomst verder werken, omdat hij ook ons project heel erg genegen is. En, dus we zien het absoluut zitten om volgend jaar opnieuw er iets mee te doen. Het was een fantastische avond met fantastische muzikanten en een ongelooflijk grote opkomst, dus bijzonder tevreden.